dit weekend Assen. Even laatste vraag. Dat is in principe een goed circuit voor de M1. Ja, vorig jaar hebben we alle trainingen zeg maar snelste gestaan. Goed, nu met Casey is dat denk ik een stuk lastiger om dat te conformeren. Hij vindt Assen wel geweldig en is een van zijn favoriete circuits. Maar Casey is ook overal snel. En ja, de honden hebben een aardige stap gemaakt dit seizoen. Want Simoncelli en Danny, ze presteren allemaal beter op de 2011 fiets dan vorig jaar. En voor ons is het op dit moment belangrijk om het gat zo dicht mogelijk te krijgen. Zodat we ook druk kunnen gaan zetten. Maar op heden hebben we dat nog niet gehad. En ik zie uit naar dat moment. Dus podium dit weekend is gewoon appeltje-eitje? Nee, zeker niet. Want zoals ik de laatste paar wedstrijden gezien heb. Casey is snel, Simoncelli is snel. En normaal gesproken zou hij dan in derde plek redelijk makkelijk beslagen te ijs komen. Maar ook Ben is op het moment heel erg snel. En die heeft gelukkig een goede stap gemaakt. Wat ook wel weer goed is voor Gorge. Want op het moment dat hij makkelijk de snelste is binnen het team, heb je ook niet de beste situatie. Dus Ben pusht hem ook wel weer naar een beter platform. We vechten voor het podium. Maar ik zie er wel naar uit dat hij... dat hij eindelijk eens een keer kan knokken met Casey om een mooie race te zien, zo zonder meer. Maar ook om Casey onder druk te zetten, te kijken of we hem een keer kunnen verslaan. En nogmaals, dan leiden we niet het kampioenschap. Maar voor het hele kampioenschap is het denk ik veel mooier en beter. Om de rest van het seizoen ook een beetje druk op de ketel te hebben. En dat we niet zo'nzelfde seizoen hebben als vorig jaar. Want uiteindelijk werden wij kampioen. Maar het gat was natuurlijk veel te groot. We hebben niet echt heel veel mooie races gezien. En daar zitten we toch wel om te smeken in dit kampioenschap.